Van Rijn vindt dat de zorg de het min in het nijs wie. En wil met het project zien laten dat de zorgmedewerkers grutskop haarzelfs wezen meien. En dat is best spannend. Ja, ik vind dat wel speciaal. Ja. We kunnen op deze manier wel zien laten hoe we werken. 2 dagen lang gaat de staatssecretaris bij het Zorginstellings Del. Liante is de enigste Frieske deelnemer dat hij op visite komt. Dit omdat Liante op een orenwieze werkt. Wij vinden hier dat de huisarts de behandelaar is. Wij zijn van de zorg, van het welzijn, van het wonen. Mensen wonen hier gewoon. De huisarts schakelt eventueel de specialist oudergeneeskunde in. Wij doen dat niet. Een van die medewerkers die het importeer mij van Rijn gaat is José Mulder. Mulder weet goed wat ze de staatssecretaris vertellen wil. Ik denk dat het heel belangrijk is dat hij weet waar het eigenlijk om draait. Dus die bewenner, dat zo belangrijk is om gewoon naar te streven, om het welzijn zo hoog mogelijk deel te zetten in plaats van het medische model waar nog een proto praat wordt. Want wie zorgen hier in deze setting dat mensen, als die lekker in hun vel zitten, in een veilige en vertrouwde omgeving leven, dat dan het beste naar boven komt uit deze mensen. Waar toch dat we gewoon weinig dokters hier over de vlier hebben, omdat het gewoon goed gaat met deze mensen.